Dag meneer van de Mediamarkt, ik kom iets terugbrengen. Ik heb me toch bedacht. Het is misschien een beetje laat en misschien niet alledaags, maar ik wil het niet meer, dus alsjeblieft meneer. Ziet u deze bulten aan de bovenkant? Zo heb ik hem niet besteld, ik wilde plat. En het geluid wat erin zit, daar klopt ook iets niet mee. Het klinkt wel oké, maar de bas komt er niet goed doorheen. En dan nog iets, ik denk dat die lek is. Hoe verklaar je anders dat er elke maand een vlek zit aan de onderkant? Hier heb ik allemaal niet om gevraagd, dus als ik nog mag ruilen, dan graag. Ik weet het, dit live was al die tijd voor mij en we zijn al een tijdje over de ruiltermijn, maar het hoort gewoon niet echt bij mij. Dus wat zegt u ervan? Ik dacht zelf aan een nieuwe. Of kan die nog gerepareerd? Mijn best, ik heb alleen het bonnetje niet meer.